BBB doet voor het eerst mee en wordt gelijk de grootste in de provincie en in het waterschap. Er speelt wel iets in deze samenleving waardoor wij als BBB zo groot geworden zijn. En verder in deze Zeeland nu. Weer huis beschoten naast dat van gisteren. En meer dan 100 banen weg bij Douw. Goedenavond. Ook in Zeeland is BBB de grote winnaar van de verkiezingen. In 7 van de 13 gemeenten werd de Boer-Burgerbeweging de grootste. Het levert de partij in één klap 9 zetels op in provinciale staten. PvdA GroenLinks is met 6 zetels de tweede partij. Grote verliezers zijn het CDA en Forum voor Democratie. De grote winst van BBB zorgde voor een hectische dag vandaag bij lijsttrekker Kees Hansen. Het is ongelooflijk dit. Ja. Ik zal mijn nappers even open gooien. Hier, dan moet je kijken. Ja, daar gaat hij weer. Ja, Kees, bij mij rinkelt en trilt de telefoon ook al de hele ochtend. Ja, ze gaan de hele dag zo door. De hele dag gaat het zo door. Ongekend. Dat had ik ook echt niet aan zien komen. Het is eigenlijk niet te bevatten wat er vandaag gebeurt. Hè. Nee, we zagen het in de peilingen al wel een beetje aankomen, Kees, maar dat dit zou gebeuren... De hele dag word ik geleefd. Ik praat erover verder met Ariane Laforte. Ja, Ariane, ze zeggen het zelf al. Zo groot, dat hadden ze niet verwacht. Nee, 9 van de 39 zetels in de Staten. Hè, ook inderdaad als nieuwkomer de grootste meteen in het waterschap. Ja, waar komen al die stemmen voor BBB, waar komen die vandaan? Hè? Nou, je ziet dat bijvoorbeeld Forum voor Democratie in Zeeland totaal is leeggelopen. 4 jaar geleden kwamen ze er met 5 zetels in. Ze houden er nu maar eentje over. En wat ook heel erg opvalt, blijkbaar zijn er toch heel veel nieuwe stemmers voor BBB naar de stembus gekomen. Want kijk je naar de opkomst... ruim 62% nu. En dat was 4 jaar geleden ruim 59%. Dus een dikke 3% erbij. Ja, nou, er zijn ook verliezers natuurlijk. Ja, we denken natuurlijk gelijk het CDA van 7 naar 5 zetels. Niet meer de grootste partij, duidelijk niet meer. Maar goed, kijk je naar wat er in de rest van het land gebeurt. Daar bijna een halvering op sommige plekken van het CDA. Dan is van 7 naar 5 zetels gaan. Eigenlijk helemaal nog niet zo slecht voor het CDA in Zeeland. Maar goed, gisteravond toch verliezers en winnaars bij elkaar. Het loopt al tegen 3 als de uitslag in het provinciehuis bekend wordt gemaakt. De grote winnaar van vanavond, de Boer-Burgerbeweging met 9 zetels. Je komt niet voor niks binnen met 9 zetels. Dus ja, ik wil steun uitspreken naar de partijen die verliezen. Maar gelijk ook dan toch het woord erachteraan van, let wel, er speelt wel iets in deze samenleving waardoor wij als BBB zo groot geworden zijn. Johannes de Bad van het CDA, u had van tevoren gezegd, ik mik op 8 zetels, het zijn er 5 geworden. Beetje teleurstelling dan? Nou, niet een beetje. Dat is gewoon heel teleurstellend en het is ook absoluut een katergevoel. Alhoewel ik geen kater ken, want ik drink niet. Maar ik kan me zo voorstellen hoe het voelt om heel ontevreden te zijn. Wij worden met 5 zetels nu derde partij. Dat is gewoon iets wat heel erg tegenvalt. En waar we zelf ook goed over moeten gaan nadenken. In sommige peilingen leek het erop dat de nieuwe combinatie PvdA GroenLinks wel eens de grootste zou kunnen gaan worden. Maar de partij wordt nu tweede, ver achter BBB. En ook dat valt een beetje tegen. We hadden natuurlijk gehoopt dat die samenwerking nog meer een plus zou kunnen krijgen. En nogmaals, in het aantal kiezers zien we dat wel. Maar vanwege de hoge opkomst, wat natuurlijk fantastisch is, laten we wel zijn, daarvoor zijn we een democratie. Valt hij daardoor in zetelaantal, komt hij op wat we hadden, 4+2. Er waren ook echte verliezers, zoals 50PLUS. Ze hadden 2 zetels, maar zelfs in een vergrijzende provincie als Zeeland verdwijnen ze nu uit de Staten. En ik had hier dus ook een halvering verwacht. Nou, dat valt tegen. En dat is teleurstellend. En het is dus nu 0 geworden. Nou dat betekent dat je wel even goed moet gaan nadenken hoe we dat nu verder moeten doen, Goed, sterkte daarmee. Dank u wel. De onderhandelingen zijn al voorzichtig begonnen. Even een goede raad nog van Han Polman. Geen gekke dingen meteen zeggen. Slaap er een paar nachtjes over. En ga dan het goede gesprek met elkaar aan. Want één ding willen jullie allemaal. Het goede doen voor het algemeen belang van Zeeland. Veel succes daarmee. Dank jullie wel.
Ja, Ariane, formeren nu. Hoe gaat dat verder? Ja, als je kijkt, de huidige coalitie heeft een krappe meerderheid. Maar ja, natuurlijk, BBB als grote overwinnaar mag nu gaan formeren, het voortouw nemen. Kijk, dat je de grootste, of dat je in ieder geval een goede verkiezingsuitslag hebt, wil niet altijd garanderen dat je dan ook in het college terechtkomt. We zagen bijvoorbeeld 4 jaar geleden dat Forum toen met 5 zetels de Staten binnenkwam, maar inderdaad niet in die coalitie terechtkwam. Maar goed, dit is nu een andere situatie met 9 zetels en je bent echt de grootste. Ja, dan is een plaats in de coalitie echt op zijn plek. Maar wie zou er daar dan bij kunnen komen? Ja, je kan een coalitie over rechts krijgen. Hè? Dan zou je BBB met CDA, VVD en SGP kunnen combineren. 23 zetels, een riante meerderheid in de Staten. Ja, een coalitie onder leiding van de BBB over links dan. Hè? De PvdA en GroenLinks, ja, dat lijkt toch wat minder aannemelijk, aangezien ja, de GroenLinks toch heel kritisch is op natuurlijk ja, de landbouwinsteek vanuit de BBB. Dat strenge kabinet waar we nog steeds met z'n allen tegenaan zitten te hikken. Dat boeren in de buurt van natuurgebieden ja, van het kabinet ja, moeten inkrimpen of vertrekken. Waarbij dan toch ja, ook ja, gedwongen uitkopen niet wordt uitgesloten. We gaan het afwachten hoe het verder gaat. Dankjewel. Er is weer een huis beschoten in Terneuzen voor de 2e nacht op rij. Het huis naast dat wat gisternacht werd beschoten. Ook nu waren de bewoners thuis, maar niemand raakte gewond. De woning hier achter mij is vannacht beschoten. Hoe en door wie is nog steeds niet duidelijk. De politie doet nog steeds onderzoek naar allebei de incidenten. Ondertussen is het incident het gesprek van de dag hier in Othene. Dat is verschrikkelijk, het is angstig gewoon. Ja, wat mee te maken in de buurt. Nee. Het is nooit prettig als er wat gebeurt hier in de wijk. Had u zelf iets gehoord? Nee, maar mijn man wel. Die hoorde ja, geluiden waar ik dacht van, ach, dit lijken wel schoten van een pistool, maar wist het niet zeker. Dus hij is gewoon geslapen uiteraard. De woning en de auto bij de woning zijn beide beschadigd. De recherche doet onderzoek of beide beschietingen met elkaar te maken hebben. Schietpartij is nooit leuk in de straat, hè? Maar wat er gebeurd is, weten we ook niet. We lezen het ook maar in de krant, dat er een kogel door de deur is gegaan. En voor de rest weten we niks. Het is wel eng hoor, als je er in de buurt woont. Ik zou het niet prettig vinden hoor. Je weet toch niet wat er allemaal precies woont uiteindelijk. Hè? En iedereen heeft recht om overal te wonen. Dus je kan niet bij iemand achter de voordeur kijken. Als je ernaast woont, dan ga je misschien wel een paar dagen weg. Want je weet nooit. Wat gaat u nu doen? Past u dan extra op als u een rondje doet? Nee hoor, wat bedrijf verder? Nee, gelukkig niet hoor. Je moet niet angstig worden, want dan nee hoor. Je moet gewoon doorgaan hè, met het leven. Hè. Je moet niet angstig worden. Hè. Bij Douw in Terneuzen verdwijnen de komende tijd meer dan 100 banen. Daarover is het personeel van het chemiebedrijf vanmiddag ingelicht. Ook sluiten 2 productielijnen van de fabriek. Eerder werd al aangekondigd dat internationaal 2000 banen verdwijnen bij Douw vanwege hoge energiekosten. En voor Terneuzen blijkt dat dus neer te komen op ruim 100 fulltime banen. Of daarvoor gedwongen ontslagen zullen vallen is nog niet duidelijk, maar daar lijkt het wel op uit te draaien. Het werk werd niet neergelegd, maar in ziekenhuis ADRZ in Goes werd vandaag wel actie gevoerd. Meer dan 100 ziekenhuismedewerkers kwamen bij elkaar. Ze willen een betere CAO. Omdat we heel graag een signaal af wilden geven aan onze directie en via hen aan de Nederlandse Vereniging van Ziekenhuizen. Dat wij vinden dat we in de kou staan. Dus vandaar ook dat je hier allemaal mutsen en sjaals gezien hebt. Dat we uitgeblust zijn en uitgekleed. En vandaar ook dat je mensen hier allemaal in hun duster hebt zien rondlopen. In 64 ziekenhuizen in het land werd vandaag alleen maar spoedeisende hulp verleend. De Zeeuwse ziekenhuizen deden niet mee aan de staking omdat ze de organisatie niet op tijd rondkregen. Een volgende stakingsdag volgt in april. Mogelijk doen ze dan wel mee. Thuiswerken is sinds de coronacrisis niet meer weg te denken. Er wordt nu 2 keer zoveel thuisgewerkt als voor de pandemie. Veel Zeeuwse bedrijven hebben er inmiddels beleid op ontwikkeld en bieden hun werknemers de mogelijkheid om een aantal dagen per week thuis te werken. Alice Munster uit Hoek is werkzaam bij Sabewa Zeeland als werkvoorbereider. En ze werkt momenteel thuis, 2 dagen per week. En dat bevalt haar goed. Je kan je iets meer concentreren dan op het werk en je wordt iets minder gestoord. Dus ja, moeilijke objecten die kan je even doorpakken, zeg maar. Ook directeur Erik van der Dobbelsteen is enthousiast over het thuiswerken. Wat ontstaan is tijdens de coronaperiode.
We hebben een beleid waarin medewerkers 2 dagen in de week naar kantoor minimaal moeten komen. En de andere dagen mogen ze vrij invullen of dat ze dat liever thuis of op kantoor doen. Als je kijkt naar medewerkers, dan pakken die meestal 2 tot 3 dagen. Volgens Arbonet, de landelijke arbodienst, vergt het thuiswerken wel een andere aanpak van de werknemer. Je moet natuurlijk zelf heel goed in de gaten blijven houden dat je niet gaat blurren. Dat de privé- en werksituatie door elkaar heen gaan lopen. Dus houd je echt aan routines die je normaal gesproken ook op de werkplek hebt. Daarnaast moet je ook kijken dat je goed thuis kunt zitten. Dat je in een goede houding werkt en regelmatig pauzes neemt en opstaat. Dat zijn wel uitdagingen. Van de Dobbelsteen merkt vooral dat het dagritme van de werknemer is veranderd door het thuiswerken. Je komt geen collega's meer tegen bij het koffieautomaat om nog eens eventjes wat te bespreken of om door te nemen waar de prioriteiten nou precies liggen. Dus ze moeten dat veel meer zelfstandig doen en dat vraagt wel een andere manier van werken. Alle veranderingen wat betreft het thuiswerken leveren voor Münster nog een aantal voordelen op. Het scheelt mij iets van reistijd en daardoor kan ik wel iets meer huishoudelijke klusjes even tussendoor doen. Ook in de pauze nog even een wasje erin. Mijn hondje houdt me gezelschap. En het is even iets rustiger om me heen en mijn productiviteit is daardoor wel iets meer. Die hogere productiviteit kan volgens Van der Heijden ook een nadeel zijn. We zien vaak dat mensen dan minder pauze nemen en minder opstaan, waardoor ze te lang doorgaan. En dat is weer een nadeel. Münster heeft hier gelukkig geen last van, maar ervaart wel een ander nadeel. Sommige dagen, als je echt niemand nodig hebt, dan kan het wel eens eenzaam zijn. Ja, als ik niet per se iemand hoef te bellen en ik doe dat dus ook niet, dan spreek je die dag helemaal niemand. En dat is wel eens, dat kan wel eens nadelig zijn, ja. Volgens Van der Heijden kan dit zelfs zorgen voor mentale problemen. Psychische gevolgen zouden kunnen zijn dat iemand een isolement raakt of dreigt te raken. Zeker voor mensen die bijvoorbeeld thuis alleen wonen zou kunnen, dat het een risico is. Om dit te voorkomen zou Münster ook niet een hele week thuis willen en kunnen werken. Volledig thuiswerken niet, nee. Absoluut niet. Nee, ik mis mijn collega's dan wel thuis, ja. Het was warm vandaag, 13 à 14 graden. Vanmiddag scheen de zon, maar het was wel maar een flats zonnetje. Morgen wordt het nog iets warmer. Het is dan wel bewolkt met af en toe een bui. En ook in het weekend blijft het niet droog. Tot zover Zeeland Nu, met als belangrijkste nieuws vandaag de verkiezingsuitslagen. En wilt u nou eens even rustig kijken hoe er in uw gemeente gestemd is en hoeveel? Ga dan naar onze websites of de app, daar is alles uitgebreid terug te vinden. Net als de zetelverdeling en alle reacties. Een hele fijne avond.